Mooi. En deze nog? Ja, ik weet het. Is elk jaar weer heel dat papierwerk. Ik krijg een kramp van in mijn vingers. Maar nou kan tenminste de aanvraag voor de bijdrage in de stookkosten de deur uit. We praten toch wel over geld, hoop ik. Ja, natuurlijk. Het duurt wel even, maar het kan soms wel een paar honderd gulden bedragen. En daar kunt u leuke dingen mee doen. Ik kan geld altijd goed gebruiken, Sjaak. Ja, u kunt bijvoorbeeld nieuwe gordijnen kopen. Of een tapijtje. Of de boel eens opnieuw behangen. Hoezo? Is daar iets mis mee dan? Nee. U heeft een zeer ingericht huis. Het is alleen wel zo... Ik kan mijn geld wel beter gebruiken. Goeiedag, Sjaakie. Hier eigenlijk best wel een kale boel. Wat? Nee, je krijgt niet meer te drinken. Moet je net toch weer eens kijken. Je hebt voor vandaag al genoeg gehad. Wat heb ik nou gezegd? Hier die fles. Als je met opa wil dansen, moet je wel van de rem halen, ma. Heb jij die ouwe vanochtend soms te drinken gegeven? Nee, ik heb alleen de planten in de achterkamer water gegeven. Sla hem maar over, want hij heeft al genoeg gehad voor vandaag. Goed. Zeg, Kees, wat denk je? Als we de boel nou eens gaan behangen. Behangen? Met wie? Met behang natuurlijk, zoals je altijd op tv ziet, bij mensen thuis. Wat is er nu dan mis mee? Ik vind het zo kaal. Ik wil er wat op hebben. Er zat laatst nog schimmel op. Het groen? Ah, dat was niks. Ma, we gaan. Nou, jullie gaan helemaal niet. Jullie blijven hier behangen. Ma wil behangen op de muur. Moet het echt vandaag, ma? Er is zo dadelijk een voetbalwedstrijd op televisie. Ja, en? Nou, we hebben met de jongens afgesproken dat we in het koffiehuis gaan kijken. Dat is dan pech. Jullie blijven hier. Nou, maar het is niet zomaar een afspraak, ma. Het is meer iets van een zakenmiddag, hè. We gaan met een aantal belangrijke jongens uit de zakenwereld naar het voetbal kijken. Kareltje en Henny? Echte grote zakenjongens, hè. Op zo'n middag leg je hele waardevolle contacten. Dat levert ons ook weer werk op. Nee, daar moeten we bij wijzen. Sorry, maar we zouden heel graag helpen hoor, met het behangen. Maar hoe laat begint die wedstrijd dan? Het is pas 11 uur. We hebben eerst met de jongens nog wat voorbeschouwingen. Kom terug, stelletje. Waar zijn die nou ineens naartoe? Die twee zijn ontsnapt, maar haal jij je maar niks in je hoofd. Wij gaan nu die kamer behangen, begrepen? En waar zijn Toet en Henkie? 6 voor 7, 2-0, 3-1, 3-1, 0-0. Hey, jongens! Hey, Johnny! Hey. Kees? Ja, jongens, op een mooie wedstrijd! Proost. Ma wilde dat Kees en ik de kamer gingen behangen. Nou, mooi niet dus. Nee! Dan moet ze wel vroeger opstaan. Kees, ze is vroeger opgestaan, alleen waren wij sneller het huis uit. Hey, Sunny, even iets anders. Die spullen van mij liggen nog steeds bij jou in de garage? Ja, alles mooi veilig opgeborgen. Prima, want ik heb het morgen namelijk nodig. Oh, dan rij je naar de wedstrijd even met ons mee. Dan kun je het meteen ophalen. Ik zie jou eens aanbevelen bij mijn vrienden, Sunny. Die zoeken nog een betrouwbare partner.
Nou, deze maar. Maar dit is alles, ma. We hebben alleen dit boek. Nou, mooie woel, daar hebben we dus niks aan met al die kleine stukjes. Ma, wij hebben wat gevonden. Ja, heel mooi behangpapier. Kijk, dat vind ik nou geinig papier. Met leuke tekeningetjes. Waar hebben jullie dat gevonden? In de garage. Er is nog veel meer. Mooi, tegen de muur ermee. Hé, hey, was je wel een beetje op? Nou, doe het niet meer. Die wedstrijd begint over een uur. Ja, zo krijg je dus nooit beeld. Opzij. Ja, zo ken ik het ook. Nou, dat wordt dus ook niks meer vandaag. Hoe weet je dat nou? Dat is een nieuw toestel. Ja, dat heb ik ze verteld. Ik heb hem ook maar van een televisieraalbeurs. Wat heb jij ze dat toestel verkocht? Ja, maar hij deed het nog prima. Hé, hey, wat ga je doen, Sonny? Neem geen risico, ik ga eens thuis kijken. Kunnen wij niet meegaan? Ja, ik wil hier niet blijven. Ik heb ze 3 jaar garantie gegeven op dat toestel. Oké, dus goed, dan gaan Kees en ik even bier en chips halen. En zien we jullie over een uurtje bij ons thuis. Hey, weet je wat, Sonny? Ik kom iets eerder. Dan leg ik meteen die spullen van mij in de auto. Oké? Hé, Sonny. Ma wacht ons natuurlijk thuis op. Ach, maar die zijn al lang klaar met banen. Was het voetbal? Nou, ik zou nog tegen Kees laat maar thuis gaan kijken. Dat is wel zo gezellig. Ja, dat is wel zo gezellig. En misschien hebben we nog even kunnen helpen met behangen. Dan zijn jullie net te laat. Het behang zit er al op. Nou, zie je nou, Kees. Ik zeg nog zo lang we naar opschieten en dan kunnen we nog even helpen. Nee, je zei dat als... Wat is het eigenlijk voor behang geworden? Maar ik kan me niet herinneren dat we behang hadden. Gezellig maar kijken. Ik heb dat papier uit de garage genomen. Garage? Oh, shit. Mooi, hè? Wat hebben jullie gedaan? Dat zie je toch, we hebben de kamer behangen. Maar dit is het geld van Robbie. Zijn jullie nou helemaal van de boot los? Wat? Geld? Dit lijkt helemaal niet op geld, Johnny. Dit zijn die valse Jens die ik voor Robbie moest bewaren. Valse Jens? Zijn we er tegen ingerend? Jens. Jen. Dat is Japans geld, eikel. Nou, je kunt zeggen wat je wil, maar ik vind het mooi behang. Ik zou dit voor Robbie bewaren. Nou, het loopt nu heus niet weg, hoor. Nou, dit gaat me verdomme een fortuin kosten. Weten jullie dat er nou voor meer dan 6 ton aan Japans geld tegen de muur aan zit? Is dat zo? Dus het is nog chic ook? Ik ben benieuwd wat Robbie ervan vindt. Dat is waar ook. Robbie komt het zo halen. Dit moet er dus allemaal weer af. Oh, nee. Dit blijft er mooi op zitten. Kees... Robbie komt zo dadelijk zijn geld halen. Als je ziet dat we alles tegen de muur hebben geplakt, dan ben ik er geweest. Dat kan wel zijn, maar ma vindt het mooi en ik vind het mooi. Het blijft aan de muur zitten, begrepen? Zonder Robbie krijg ik helemaal geen werk meer. Pech, dat behang blijft zitten. Kees, geen werk, dat betekent geen geld. En dat betekent dat jij dus ook die mooie zonnebank van je wil kan vergeten. Jij gaat krabben, ik haal het stoomstrijk als je wil. Doet Kees, jullie halen water en proberen het eraf te weken. Wat je doet, probeer het nou vooral niet kapot te maken. Shit, ik kon er niks aan doen. Daar heb je Robbie. Jullie moeten iets verzinnen, snel. Ik hou hem aan de praat. Maar, wat moeten we dan doen? Hij mag dat geld niet zien. Zes. Hey, Robbie. Ben je vroeg? Ja, dat hadden we toch afgesproken? De wedstrijd begint over een kwartier, dus dan kunnen wij de spullen even inladen. Hey, zeg, wat vind je eigenlijk van mijn wagen? Ja, die ken ik toch? Jouw auto, oh, een mooie. Heb je die al lang? Daar hebben we vorige week nog samen in gereden. Oh ja?
Oh ja, is dit dezelfde? Ik dacht dat... Heb je hem soms gewassen of zo? Zeg, Johnny, je mag dadelijk wel in rijden. Maar zullen we eerst eventjes mijn spulletjes inladen? Oh ja, prima, ja. Zeg, heb ik jou trouwens al verteld wat mij vorige week met Henny is overkomen? Nee? Ja, moet je luisteren. Henny en ik rijden in mijn auto op de snelweg. Ja? Hier, deze plak ik altijd op mijn kamer tegen de muur. Nou, ze zijn in ieder geval groot. Ja, dat zijn ze altijd. Maar ik heb het over die pagina's. Daarmee zijn we tenminste snel klaar. Begin jij daar in die hoek. En deze? Prima, begin jij daar in die hoek, snel. Halen we het wel? Dat ligt door Johnny. Hier, ga jij even daar. Zegt Henny, zegt tegen die gozer. Johnny, het geld. Kunnen we even ter zake komen? Oké, goed. Kom maar mee. Stom. Dat is waar ook. Ik heb het hier niet meer liggen. Ik heb... Het is hier veel te vochtig. En als iemand het hier toevallig zou zien, dan... Speel jij een spelletje met mij, Vlodder? Nee, Robby. Het is alleen maar zo dat ik het even ergens anders heb opgeborgen. Waar dan? Hey, Johnny, Robby, die wedstrijd begint zo. Hey, jongens. Ik wil dadelijk na de wedstrijd meteen mijn geld hebben. Duidelijk? Ja, tuurlijk. Duidelijk, ja. Hey, Johnny. Was je het alweer vergeten of staat de televisie soms in de garage? Was dat maar waar. Opschieten, Johnny. Ik wil de aftrap niet missen. Ja, maar let niet op de rotzooi, want we zijn binnen aan het behangen. Ik let op de bal, niet op die rotzooi van jullie. Hup, naar binnen. Hey, Johnny. Wat vind je ervan? Goed. Prima. Je moet ervan houden, hè. Ik heb liever bloemetjes bang. Jongens, de wedstrijd. Dat is mooi gedaan, Kees. Waar is het andere baan? Het andere baan? Wat er eerst op zit, het geld. Oh, dat zit in de Honda. Wat? Wat ben je nou aan het doen, Johnny? De wedstrijd is al bezig. Kom dan kijken. Ik moest nog even iets glad strijken. Laat dan zitten, man. Het wordt net spannend. Ja, dat hoef je mij niet te vertellen. Reynolds had ook via Oliveira moeten spelen. Maar waarom speelt Dijkstra eigenlijk niet mee? Die hadden ze in moeten zitten. Dat is mijn moeder. Dag jongen, mag ik er even langs? Maar er is zojuist iets heel grappigs gebeurd. Oh. Ja, u zult er echt om moeten lachen. Ik lach niet zo snel, dat weet je. Ja, maar deze keer wel, Mark. Kees en ik waren helemaal vergeten dat jullie al hadden behangen. Dat heb ik je daarnet toch verteld? Ja, was ik weer vergeten. Dat is dan dom. Mag ik er nou even langs? Dus wat Kees en ik gedaan hebben, we hebben de kamer opnieuw behangen. Krijg nou wat? Wat is dit, Johnny? Wat heeft dat nou weer te betekenen, Johnny? Nou, je krijgt een nieuw behang, maar echt, ik beloof het. Ik wil helemaal geen nieuw behang, ik wil dat andere terug. Dit gaat je geld kosten, Vlotter.
Wil jij er even niet tegenaan bemoeien, ja? Het is zijn behang, ma. Het is geen behang, het is geld. Ja, vals geld, hè? Kan me niet schelen, al waren het spaarzegels. Nou, maar jullie moeten 6 ton ophoesten, want dat is wat het waard is. Wat? Wacht even, Robbie. Hé, hey, Robbie, die kleur klopt niet, hè? Wat? Dit is toch een 5000 yen biljet? Die zijn groen, niet roze. Wat? Ik heb nog 3 jaar op Japan gevaren als matroos. Ik zou het toch zeker wel moeten weten? Ik heb deze kleuren doorgekregen. Ja, misschien vergis je me die voor de oorlog, want die waren roze. Maar deze zijn groen. Ik weet het zeker. Nou, goed dat ik er nu achter kom. Ja, dankzij mij. Nee. Anders lagen deze al bij jou in de auto, hè? En dan was je er morgen pas achter gekomen. Goed, morgen heb ik die afspraak. Het is nu 4 uur. Als ik vannacht de boel opnieuw druk, dan... Hey, momentje, Robbie. Ik krijg nog geld van je voor het opbergen. Opbergen? Noem jij dit opbergen? Nou ja, dankzij ons kun jij de boel nou nog in orde maken. Oké. Morgen krijg ik geld. Kom ook langs en betaal het je uit, oké? En mijn behang, wat doe je eraan? Ik maak het in orde, maar echt waar. Wie heeft die ouwe nou weer te drinken gegeven? Is nog gelukt gisteren. Ja, maar het heeft me al de hele nacht gekost. We waren pas 1:05 klaar. En wie is de klant eigenlijk? Een Japanner. Een Japanse maffia, je kent het wel. De triade. Zo, daar word ik altijd zo moe van als ik dat zie op televisie. Eerst rennen, dan zwemmen, dan fietsen. Dat is de triathlon-sukkel. Hey, als dadelijk die klant komt, wel mondje dicht, hè. Ik handel hier alles af, begrepen? Als wij ons geld maar krijgen. Dit is Johnny, een goede vriend van mij. En dat is, Oh ja, het geld. Oké. Nou, hier is het. Ik heb vooral op de kleur gewerkt. Dat is nog moeilijk, hè? Dat groen. Nou, ik ben blij dat u tevreden bent. Prima. Prettig zaken gedaan te hebben. En als u nog eens drukwerk moet hebben, u weet me te vinden. Nou, dat is goed afgelopen. Perfect. En niet vergeten dat ik je geholpen heb, hè? Johnny, we zijn wel boos op je met al dat geld tegen de muur. Maar het is allemaal goed afgelopen. Gelukkig. Alsjeblieft. Eerlijk verdiend. Ja, ik weet dat het meer is dan we hadden afgesproken, maar... Jullie hebben misschien zelfs mijn leven gered. Ja, die bodyguard had bijna sushi van je gemaakt. Hé, hey Johnny. Ja. Had ik toch nog gelijk, hè? Wat denk jij? Nou, 100 schrijf je toch met een T. Shit, we zijn belazerd. Wat ben jij nou voor een valse munt? Wat jij je uitbetalen in vals geld? Hé, hey, hola. En ons geld dan? Neem dat maar. En die koffer erbij. Hé, hey, nee, hier heb ik dus allemaal niks aan. Hé, hey, kom terug, vuilak. Johnny. Wat? Kunnen we niet toch gebruiken? Hey, kijk eens aan, Shaggy. Dag mevrouw Vlodder. Ik wilde eens weten hoe het ermee staat. Ik zou het niet weten, ik heb de krant nog niet gelezen. Ik kom net van het gemeentehuis en het is nog niet helemaal zeker of uw familie in aanmerking komt voor die bijdrage in de stookkosten. Heb ik al die handtekeningen dus voor niks gezegd? Nou, ik laat het er natuurlijk niet bij zitten. Dit ga ik hogerop uitvechten. Uw familie heeft recht op deze bijdrage. Want, hoe gaat het eigenlijk met de financiën? Kunnen u en uw familie nog een beetje rondkomen van de uitkering? Ach, wat zal ik zeggen, Sjaak? Het blijven dure tijden. Het geld vliegt je portemonnee uit en waar het blijft, Joost mag het weten.